Het Frieske G en boer Bouma van Marm troffen elkaar goed voor de Rjochter, de pachtkamer, om correct te wijzen. Goedemorgen, ik open deze zitting. Nevens het pachtcontract mooi Bouma zien vee dat er genoeg gas is en in Oelis voorwaardje van 1 april aan. Als er net genoeg gas is, moet er dan letter bij voor je en dat is net goed voor de vogels. En dan zet er hier en daar pakken kuildeel. En dan heb je het net meer over natuurbeheer, maar dan heb je het over stalling van vee. En dat is nadelig voor het gebied. Maar er zijn genoeg vogels op zijn 300 bunders uit Bouma. Ook al wordt duidelijk dat er oud zeer onder dit verhaal zit. Bouma liet vee van Piet Loodsma waardje en dat stekt het Frieske Geer. Nevens Bouma. Het Geer wil zoekt het Hienste-drama geen zaken met Dwama Loodsma. Het Geer zet Bouma nou de voet west, vindt er en dat giet te vier. Dat weet de hele streek ook. Mijn vrouw kan net 5 jaar de doorrit, medisch. Die kan 9 jaar de doorrit, maar liet je jongen. En als je dan heel die achternaast Riedenburg, toch een man, 2 man in trekken van 120 pk. Die werd starten en dan werd start je zo'n stapvoets achter je omring. En dan gaat het allemaal te vieren en dat heb je vaak nog zijn. En dat wordt net on. Ik vind dat een hele kwalijke aantasting. En ik steen 100% voor uw meesken dat die dat absoluut net doen. De Rjochter beziekt het nog de partijen bij elkaar te krijgen. Maar het wordt nu datum X. En dan weten alle pachters van, dan kunnen ze het land in. En als er dan eens op datum X te weinig gas is, dan zou u niet moeilijk moeten doen over het feit dat daar eens wordt bijgevoerd. De wordt kost om nooit te denken over een nieuwe datum voor het voorwaardje, maar dat zullen beide partijen net zitten. En de Rjochter komt tot de conclusie dat het conflict dieper zit. En zouden we u gelijk gaan geven, dan vraag ik me eerder gezegd af of daarmee het probleem wat u met elkaar hebt, de spanningen die er zijn, dan worden opgelost. Nee, we zijn in goed overleg. Dus wat dat betreft komt dat wel goed. Maar blijkbaar net zo goed dat je elkaar hier nou voor de pachtkamer treffen moet. Op dat ene punt. En dat wil ik even benadrukken. Op dat ene punt ben we het net eens en komen we net tot elkaar. Wij zijn al heel goed op paard met het Frieske Geer het oplossen van de oorproblemen, zoals stalken. En er is natuurlijk stroomtritten trokken en er zijn al die oorplaagrijtjes, nu heb ik het dan maar even. Daar hebben we het hand. Maar 1 punt houdt dus verdeeld en dan komen we net uit. Over 4 weken docht de Rjochter uitspraak.